Fries Rotterdamsisch. We hebben een heleboel voorbeelden opgenoemd in dit liedje, maar er zullen ongetwijfeld mensen bij zijn die zeggen van nou, dit is voor mij nou, dit is Rotterdams. En jullie hebben, ja, je mag alles zeggen, je mag vanmiddag alles zeggen, is jullie middag. Maar het leuke is, ik heb namelijk een kunstwerk meegenomen. En dat... Hans Patruisje, een kunstschilder uit Rotterdam. En jaren en jaren geleden, toen had ik in de opdracht van de gemeente Rotterdam, had ik ook een programma dat ging over Rotterdam. En hij heeft alle elementjes, heeft hij eigenlijk geschilderd. Als ik nou aan jullie vraag, hoe heet dit gebouw? Weten jullie dat? Ja, precies. Het Witte Huis. Ja, oké. Okay. Nou, dat zou ik wel leuk vinden. Nou, ik kom netjes even bij. Wat kun je erover vertellen? Want dat is nou het leuke van dit programma. Je mag zelf de inbreng hebben. Wat weet jij van het Witte Huis? Mijn familie is daarin geboren, net als ik. Echt waar? Ja! In het Witte Huis? Ja. Nou, dat is geweldig. Een hele mooie plek. Ja. En weten jullie dat het in, zeg maar, in de vorige eeuw... nog steeds, nou de vorige eeuw, ik denk verder terug, ergens in de 17e, 18e eeuw, was het het grootste en het hoogste gebouw van Europa. He, dus dat zou je je nu niet meer kunnen voorstellen in een stad als Rotterdam natuurlijk, maar het was wel zo. En wat ik nog één vraag heb voordat we aan het volgende liedje beginnen, wie weet wat dit is? Zadkine. Zadkine. Ja, precies. En waar is eigenlijk Zadkine uit ontstaan? Waarom? Nee. Wij waren een stad zonder hart. Na de oorlog. Alles was gebombardeerd in Rotterdam. En daar kun je nog een heel klein beetje zien aan de Lauwerskerk. Dat was zo, na de oorlog stond hij er zo bij. En hij is nu gelukkig in ere hersteld. Dat is een van de oude stukjes Rotterdam. En het is zo belangrijk dat iedereen dat weet. En vandaar dat ik eigenlijk wel eens Mr. Rotterdam word genoemd. We doen samen met Chantal. Chantal doet ook de camera vandaag. En als jullie nou heel lief zijn en straks heel hard gaan applaudisseren, dan komen we ook op Stadstelevisie vandaag. Dus dat is wel heel erg leuk. Hier wordt opgenomen. En Chantal weet dat, dat is geen ander. Ik doe altijd de verkiezing van de Rotterdammer van het jaar. Eén keer per jaar is de Rotterdamse dag. En daar word ik wel eens genoemd Mr. Rotterdam. En jullie geloven het op mijn woord. Ik ben nog altijd razend trots op mijn stad. Ik heb een liedje meegenomen en dat gaat erover. Kijk, de meeste van jullie zijn nog zo jong, hè, dat die moeten alles nog beleven. Ik ben net even wat ouder, ik kan wat ervaring putten. En ik heb het liedje genoemd, Waar is die tijd? Het ging zo snel voorbij, dat ik zo hard moeten vechten in de reizenmaatschappij. Mijn vader zei, mijn jongen, het leven is niet allemaal, en we streven slag op iedere morgen. Mijn moeder keek op kwaad, omdat ik eigenlijk niet zeggen. Met enig sentiment. Want ik ben nu ouder en ik hoop voor mijn gezin. En net zoals mijn vader dat doende. Ik zou soms wel willen dat ik dacht die jongen was. Echt van het hedendaagse leven. Maar waar is die tijd? Waar zit die droom? Ik hoop nog zoet hout voor een cent. Gezellig bij elkaar verzieten. En door mijn moeder zo verwend. Waar is die tijd? Was de illusie? Het ging zo snel voorbij. Dat ik zo werd moeten kloppen. In deze maatschappij. De jaren zijn vervlogen. Met onderweg zijn ups en downs, maar ondanks dat blijft de kind in mij. De plaats waar ik toen speelde, is er al lang niet meer. Er staan nu hoge flats voor in een jaar. Maar ik denk
nog vaak terug aan wat mijn vader zei en wat hij nou eigenlijk heeft bedoeld. Dan kijk ik weer naar mijn kind, wat nog alles leren moet. En dan weet ik wat mijn vader heeft gevoeld. Nou, waar is die tijd? Nou, waar zit die droom? Ik had nog zoet oud voor me zijn. Gezellig bij elkaar zitten en door mijn moeder zo verwend. Nou, waar is die tijd? Was de illusie? Het ging zo snel voorbij. En dat ik zo heb moeten vechten in deze maatschappij. Nou, waar is die tijd? Was de illusie? Het ging zo snel voorbij. En dat ik zo heb moeten vechten in deze maatschappij. Zeg, als ik tegen jullie zeg...